De gemeenschap moet zich nu niet zozeer druk maken of het ministerie van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur illegaal bezig is met haar vernieuwingen. Dit haalde minister Henry Ory van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur gisteren in de Nationale Assemblée aan. Hij meent dat de landsverordening van 1960 en het meerjarenontwikkelingsplan voldoende dekking geven voor legitimering van de onderwijsvernieuwingen. Het ministerie gaat prioriteit stellen om de wetgeving snel op te pakken. We hebben al afspraken met onze DNA-voorzitter. We hebben wat concepten al klaar. Die elementen worden nu snel opgepakt. En dat we binnen nu of kort na de reces prioriteit gaan vragen aan DNA om het te behandelen. We zijn goed op schema. We zien daar in elk geval wat elementen in. We moeten de leerplicht ook duidelijk gaan structureren. Gaat van 7, 12 wat. Waarbij we kleuters niet beschermen, moeten we teruggaan om het te beschermen, dus kleuters. Dus wij denken dat we 4-16 of 4-18 zullen opnemen. Maar dat betekent dat we ook met leerplichtambtenaren moeten gaan werken. Want inderdaad, het systeem is zodanig op dit ogenblik dat we kleuters niet beschermen. En de hoeveelheid kleuters kennelijk gaat niet naar school. In de gemeenschap blijkt er ook veel kritiek te zijn over verschillende getuigschriften voor het lager onderwijs. Ory liet weten dat het ministerie 2 getuigschriften geeft, namelijk 1 voor leerjaar 8 en 1 voor leerjaar 10. Wat er aan de hand is, dat we hebben gemeend voor leerjaar 8 toch een getuigschrift te geven, omdat het het laatste jaar is dat dus de 6e klas, die 8e klas bestaat in het systeem oud. En tegelijkertijd hebben we dus de mensen die dus de leerlingen die 10 hebben afgerond, krijgen ook zoiets. Het verschil wat we dus zien is, het me net gerapporteerd is, min of meer dat een tekstje is weggelaten wat betreft bij de RKBO scholen. U weet dat het Surinaamse systeem ingewikkeld is. We hebben, de minister heeft de verantwoordelijkheid over het openbaar onderwijs. En dan hebben we dus de bijzondere scholen, dat onder leiding is van de FIBOS. En daar hebben we nog de particuliere scholen. Dus je hebt 3 soorten segmenten die eigenlijk in ons systeem bepalen. En we zien ook inderdaad dat de particuliere scholen aan het groeien zijn. Maar steeds moet je rekening houden met de uniformiteit. En uniformiteit is vaak als woord hier gevallen. Ga maar daar even aan staan om binnen deze 3 stromen uniformiteit dus in de gaten te houden. Ory benadrukt dat het heel wat inspanningen kost om binnen de 3 stromingen te werken aan uniformiteit.